Als proactieve aanbidder. Ga zijn poorten binnen met een loflied, zijn voorhoven met lofprijzing, Psalm 100 vers 4. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Om het meeste profijt te hebben van erediensten, moeten we ons hart voorbereiden en proactief deelnemen. Wij moeten oprecht lofliederen zingen, in stilte bidden als de voorganger het gebed leidt en met heel ons hart aanbidden als het koor zingt. Ik moet mij ook berispt voelen door mijn schrijven. Ik heb me vaak verslagen gevoeld en kwam terug van een gebedshuis zonder iets mee te krijgen, omdat mijn gedachten afdwaalden naar wie weet waar of omdat het gebedshuis een middel was om van bed te wisselen. De proactiviteit van de psalmist wordt beschreven in de lezing van vandaag, ga door zijn poorten met dankzegging, in zijn voorhoven met lofprijzing, Psalm 100 vers 4. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om samen met de lofprijzing van de prachtige, bejaarde familie, Kiesje, Battera Katsi de volgende lofprijzing uit te spreken. Jouw wegen zijn ondoorgrondelijk, door ieder van onze harten. Maar één ding geloof ik. Er is een prachtig plan. Jouw liefde is onverwacht, geweldig en groot voor mij. De betekenis van jouw aanwezigheid altijd. Echt in mijn leven. Referentie, je inclusie is perfect. Jouw plannen zijn vol vrede. Veilig en zeker, zelfs midden in een storm. Ik wil altijd samen zijn. Voel de schoonheid. De betekenis van uw aanwezigheid, Heer. In zijn boek Folk Songs of Faith schrijft pastor Ray Stedman dat hij graag wil dat iedereen die naar zijn kerk komt, op de dag van de dienst op de preekstoel staat en tijdens de preek de gezichten van de gemeenteleden kan zien. Hoewel de meeste mensen naar de prediker leken te luisteren, waren veel gemeenteleden met hun gedachten ergens anders. Stedman schrijft, het zou interessant zijn om te weten waar de gedachten van mensen tijdens de eredienst naartoe dwalen. Naar mijn mening hoeven we niet te weten wat mensen denken tijdens de eredienst. Laten we onszelf ertoe aanzetten om met een open hart en aandachtig te luisteren naar de leer van Gods woord. Wij moeten een honger naar waarheid ontwikkelen die onze ziel kalmeert, aanbidding inspireert, lofprijzing voor God opwekt en ons ertoe aanzet Hem te dienen. Als we een dienst verlaten met een leeg en ontmoedigd gevoel, is het vaak gemakkelijk om de voorganger de schuld te geven. De voorganger is slechts één van de deelnemers, wij moeten ook ons deel doen. Ik denk opnieuw dat degenen die de meeste zegeningen ontvangen door aanbidding, degenen zijn die het meeste geven, amen. De inspiratie voor vandaag, de essentie van aanbidding is aanbidding vanuit het hart. Jalanmu tak terselami oleh setiap hati kami, namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku, arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku.
ada rencana yang indah, tiada terduga kasih-Mu, heran dan